Chegamos até bem contar. Welcome, bom ministro que nós deu plataforma entrevista com. Danke que bota junto conosco vez mais. Danke que bota junto nós com boa confiança, boa presença, mais claro aqui na seguro nós está apreciar isso aqui. Logo me que pedi bota primeiro nós começar a share o programa que bija op interessante. Nós estamos a pedir de matéria aqui. Então, perdão, para enviar o vídeo aqui com nós acaba tique mais primeiro hora, so meneer Wagner tinha compromisso, me sabe de uma les que me tinha que sair aqui para conseguir do seu próximo colégio. Primeiro que nós introduzimos invitado, me tá permitindo me bisar uma história também com amanhã que eu que denga 21/7 nós tinha Steven Walrout, quem está nos invitado partido par e também 7 perguntas que nós que me tinha contestar essa que não 21 minutos, porque é de sungo tem é challenge mais grande para contestar e manter esse mês na é tempo para tu sujeito pergunta não segundo a história de política 2 cenas ou 3 cenas mas é difícil para contestar Cortico da Glance Lubaran America Today então Steven Walrout 3 cenas não é impossível não contestável de tempo dus me tá ansioso para o amanhã eu disse que com programa lo vai estar primeiro que sei lá que nós vamos continuar lá que nós vamos começar nosso programa de AWE lá que nós chama Welcome bom mini junto conosco na Professor Dr. Anders Philip Wagner. Philip, goedemiddag voor jou. Welkom nog een keer bij ons hier op het platform Intervista Groep. Bon tardi. Fijn dat ik weer te gast mag zijn. Ja, het is onze tweede keer die we hier met elkaar spreken. Ja. Laat me even vragen, heb je vorige keer reactie gehad van uw collega's? Ik heb reacties gehad van allerlei mensen via jullie platform. Het was heel erg leuk. Ja. Veel geïnteresseerde reacties, dus het onderwerp leeft. Ja. Voor ons was het ook een goede programma. We hadden ook heel veel reacties. En daarna hadden we ook nog meer van dat soort thema's. Toevallig kreeg ik net te horen van mijn collega dat wij vrijdag een andere professor, Nettie. Even kijken richting Nettie. Ja, een andere professor daar hebben aanstaande vrijdag. Maar het is net is de afspraak gemaakt. Dus dan gaan wij straks nog de flyer maken en even doorsturen. Hij geeft les hier, of college hier in of Enschede of Groningen ergens geeft het college. Dus, maar we gaan vrijdag met hem erover hebben. Maar vanavond gaan we met jou over een gezellige thema hebben. Zo, het carnaval gaat. Ja, na corona. Toen ik dat las, dacht ik van, dit is iets dat wij weinig erover praten, maar het is inderdaad een thema die wij erover moeten gaan praten. Ik geef jou het woord om een introductie even hierover te doen. Ja, dank je. De reden dat ik dat onderwerp governance na corona de moeite waard vind om te bespreken, is dat wie zijn eigenlijk onze leiders in de samenleving? Hè? Dat zijn onder meer onze politici. En wat hoor je nou het laatste jaar? We gaan weer terug naar normaal. En straks gaan we weer terug naar normaal. Of we willen weer terug naar normaal. En dan denk ik, daar zitten eigenlijk 2 misverstanden in. Ten eerste was het leven vroeger ook al niet normaal. En ten tweede, we gaan nooit terug. We gaan vooruit. En het kenmerk van een crisis is natuurlijk, en corona is voor heel veel mensen een crisis in de samenleving. In een crisis ben je altijd gefixeerd op je korte termijn overleving. En als we daar doorheen komen, wat gelukkig voor de meeste van ons geldt, dan is het natuurlijk niet het eerste wat je moet doen als de bui overgaat, is terugkijken. Nee, wat we nu moeten doen is ver en breed vooruitkijken. Vandaar dat ik graag aandacht wil voor het onderwerp governance na corona. Ja, en als je het hebt over governance na corona, wat moeten wij verstaan over het stukje governance? Ja, dat is ook interessant. Kijk, veel mensen denken dat governance over regels gaat, dat governance over juridische zaken gaat. Maar dat is maar voor een klein deel het geval. Eigenlijk gaat governance over verhoudingen tussen mensen, verhoudingen in organisaties en verhoudingen in de samenleving. Nou, en ik ben zelf van oorsprong econoom. En dat betekent dat ik mij de vraag stel, wat maakt nou dat wij bereid zijn in verhoudingen te investeren? En wat maakt dat wij
Nou, dit was een voorbeeld. Wat maakt nou dat wij bereid zijn om in een organisatie te gaan werken, om onze talenten in een organisatie te ontplooien, om geld te steken in een organisatie. Maar ook, wat maakt dat wij in onze samenleving investeren in het onderwijsstelsel, in de jeugd van morgen of in ons gezondheidsstelsel. Ik bedoel, als we iets hebben gezien dit jaar, we hebben natuurlijk heel veel gezien, maar een van de dingen is mij opgevallen, dat we ineens een onderscheid zijn gaan maken tussen landen met een goede publieke infrastructuur, public health, en landen met een slechte public health infrastructuur, die dus niet alleen gevaren opleveren, zoals in de VS, maar ook herstel belemmeren. Dus met andere woorden, eigenlijk gaat governance om investeringsbereidheid. En juridische zekerheid is daar een onderdeel van. Maar psychologische zekerheid is daar ook een onderdeel van. En sociale zekerheid ook. Dus governance is eigenlijk een interdisciplinair vak. Ik hoor je niet, Javier. Ja, als ik dit zo hoor, dat betekent dat ik al een tijd een fout heb gemaakt in mijn manier van denken. Want ik dacht altijd, als ik het woord governance hoor ik wetten, hoor ik regels, hoor ik wat men moet doen of wat men niet mag doen. Ja. Klopt dat? Nou, dit is wel een manier dat het zeker, ik ben nu op Curaçao, dat het vaak beleefd wordt. En dat is ook een deel van de werkelijkheid. Dat is ook een deel hoe het gegaan is. Hè? En eigenlijk wil je dus met regels, wil je een situatie opleggen of een situatie beteugelen. En dat lukt altijd maar ten dele. Want mensen hebben drijfveren en mensen zijn creatief. Dus het gaat eigenlijk om veel meer dan regels. En daar is ook een begrip voor in de wetenschap. Dat noemen we good governance. En good governance staat voor die interdisciplinaire benadering. Eigenlijk zijn good governance alle mechanismes, dus ook gewoon gewoonten tussen mensen bijvoorbeeld, die goed gedrag stimuleren. Het is eigenlijk niks anders dan het opvoeden van kinderen. Je kan slecht gedrag beteugelen, maar ja, daar vinden mensen meestal wel een omweg om toch te doen wat ze willen. En wat natuurlijk veel interessanter en duurzamer is hoe kan je nou condities scheppen voor goed gedrag? En daar hebben we natuurlijk uitdagingen in de samenleving. Als je ziet, overal ter wereld is door COVID het verschil tussen arm en rijk groter geworden. Dat gaat dus niet vanzelf goed. En zo zijn er nog een paar uitdagingen. En wij moeten dus nu nadenken met z'n allen over nieuwe mechanismes. En dat is een issue in de overheid. Nou, dan is het heel interessant dat er bijvoorbeeld en op Curaçao en in Nederland binnenkort verkiezingen zijn. Dat zou daar dus eigenlijk voor een deel over moeten gaan. Maar het geldt net zo goed in bedrijfsleven, maatschappelijke organisaties en gewoon in de omgang tussen mensen. Dus het liefst zou ik governance niet zien als een stelsel van regels waarmee je dingen afdwingt of verbiedt in een organisatie, maar eigenlijk als een uitnodiging om met elkaar condities voor goed gedrag te ontdekken, dat we weer willen investeren in elkaar en in de samenleving. Het is dus eigenlijk een idealistisch vak. Ja. Ja. Hoe belangrijk is het vertrouwen naar elkaar als je dit vertelt? Wezenlijk. Eigenlijk draait governance volledig om vertrouwen. Je zou kunnen zeggen, een synoniem voor governance, governance is natuurlijk Engels. Ik zeg altijd, als mensen mij vragen waar het gaat governance over, dan is het to be trusted. Als ik zeg, als bestuurder van een organisatie, ik heb mijn governance op orde, dan zeg ik dus eigenlijk, de samenleving mag mij vertrouwen. Alleen dan is natuurlijk wel de vraag, hoe creëren we vertrouwen? En vertrouwen, maar ook wantrouwen in de samenleving heeft natuurlijk ook diepe wortels. Dat is een van de dingen die mij fascineren. Ik bedoel, ik ben dan nu op Curaçao, dan hoor ik hier aan de ene kant wel Curaçao een digital hub worden, een soort Silicon Valley. Ja. Aan de andere kant hebben we hier nog de wortels van de slavernij. En we hebben dat allemaal in één samenleving op hetzelfde moment. Wauw. Ja, dat is een van de dingen. Als je mij nou vraagt, wat is er nou aan de hand na COVID? Dat is dat er zulke snelheidsverschillen zijn tussen digitale ontwikkelingen overal. Organisaties die dat hijgend bij proberen te benen. Maar veel dieper onze, zeg maar, antropologie.
onze anthropology, gewoon hoe zijn wij met elkaar? Hoe zijn we opgegroeid? Wat zijn onze ideeën over goed en kwaad? En met name die technologie, die verandert pijlsnel. Maar die basis van die samenleving, die verandert niet zo snel. Nou, en daartussen opereren bestuurders, opereren verantwoordelijkheden. En die opereren tussen de nieuwe kansen en gewoon hoe wij met z'n allen dagelijks zijn. Ja, dat inderdaad, de technologie gaat te snel, maar dat andere stuk op het eiland wat je net erover had, is er ergens dat we dat tegemoet kunnen komen? Of moeten wij überhaupt dat tegemoet komen, dat samenleving die nog over het slavernij heeft en het andere gedeelte die over de technologie heeft? Moeten wij überhaupt elkaar tegemoet komen of zeg je van, nee, we moeten doorgaan? Nou, we moeten doorgaan, maar nooit zonder respect hoe we geworden zijn. Dus zeg maar, appreciation is ongeveer de kern van goed bestuur. Want wat is nou wezenlijk, waarom vind ik governance belangrijk? Governance is belangrijk als we vinden dat we wat met elkaar te maken hebben. We hebben natuurlijk net in Amerika een beetje een bijzondere president gehad, Donald Trump. En die man was geen wonder van good governance. En dat hoeft ook niet, want dat zit niet in zijn wereldbeeld. Bij hem gaat het om het recht van de sterkste. Het winnen op de markt. America first. Nou, je ziet, ja, wat mij betreft, wat dat voor ramp heeft betekend. Dus dat betekent dat eigenlijk iedere goede bestuurder die handelt in de wetenschap dat we iets met elkaar te maken hebben. En die wetenschap met name, die maakt je ook tot een goed bestuurder. Dus een verleden en een toekomst liggen natuurlijk heel dicht, heel ver van elkaar af. Maar je zal het op de een of andere manier als realiteit moeten verbinden. Ja. Als ik dit hoor, want men associeert good governance eigenlijk steeds met politiek. En als we het hebben over vertrouwen of wantrouwen van mensen, dan spreken we vaak over politici. Dat kunnen wij niet ontgaan. Ja. Waar moet ik dat dan plakken? Want is men dan bewust hoe belangrijk een politici is in een goede governance? Nou, ik denk, het is een boeiend punt. Ik denk dat voor mij zijn er dan zeker twee dingen aan de hand. Kijk, de politiek is natuurlijk de plek waar, laten we zeggen, professioneel maatschappelijke meningsverschillen worden uitgevochten. En eigenlijk moeten we blij zijn dat zij dat namens ons doen. Dat is één. En we moeten dus ook eigenlijk niet zo verbaasd zijn dat de politiek vaak zo'n conflictueus en tegelijk rommelig verloop heeft. Maar iets anders, en dat vind ik echt een breukvlak, politiek, dat zien we ook bij COVID, politiek is een nationale kwestie. Dat zien we met gezondheidsbeleid, dat zien we nou weer met de verdeling of de wanverdeling in de vaccins. Terwijl de samenleving is geglobaliseerd op allerlei manieren. Dat gaat om de grote techbedrijven als Google en Apple. Maar het gaat net zo goed om, laten we zeggen, illegale vluchtelingen die een land binnenkomen. Nog nooit zijn de stromen van mensen zo. Dat zijn allemaal vormen van globalisering. Globalisering is niet alleen economisch, is ook humanitair, is ook crimineel. Hè? Ook de COVID heeft ook een enorme boost gegeven aan georganiseerde criminaliteit. Nou, waar ik nou naartoe wil, is dat je daarmee het functioneren van de samenleving niet alleen maar aan politici kan overlaten. De license to operate van elke nationale politiek is te klein. Nou, politici proberen soms wat samen te doen in de Europese Unie of in de VN of dat soort zaken. Maar maatschappelijke verantwoordelijkheid van ondernemingen en van individuen is net zo belangrijk. Als je het hebt over milieu, dan zie je dus ook dat die hele ook energietransitie en die circulaire economie, ja, dat wordt gedragen door bedrijven. Eigenlijk niet door overheden. Dus als we het ook hebben over governance, dan hebben we het niet alleen over de overheid die regels stelt. We hebben het eigenlijk over onszelf die dus regels stelt om goed met elkaar om te kunnen gaan. Ik denk dat iedere organisatie die moet verantwoordelijkheid nemen voor de samenleving en ook het deel van de samenleving wat geen positie heeft aan tafel. Dat kan je in een geglobaliseerde wereld. Die vraagstukken kunnen niet alleen door overheden opgelost worden. Ja. Is dit haalbaar op een kleine eiland als Curaçao? Want als ik dit hoor, het klinkt veel groter
Ja. Van ons eiland van 160.000 man. Ja. Het valt mij op, dat is een boeiend punt, dat inderdaad in een klein land als Curaçao, dat de politiek relatief belangrijk is. Dat is inderdaad interessant. Tegelijkertijd zijn natuurlijk alle vraagstukken hier nauwelijks nationale vraagstukken. Dat geldt voor de COVID, dat geldt voor het vluchtelingenvraagstuk, dat geldt voor het economische vraagstuk. Het zijn allemaal globale vraagstukken. En je zal dan dus ook niet zozeer als land, maar gewoon als samenleving moeten proberen ook positie, betekenis te vinden in, zeg maar, in die omgevingswereld. En eigenlijk, Curaçao ligt natuurlijk prachtig tussen Amerika, Europa en Zuid-Amerika. Het Caribisch gebied is natuurlijk een prachtige plek in de wereld. En het zal niet eenvoudig zijn, maar al die vraagstukken die hier spelen en waar politici nu deze weken met elkaar over in discussie zijn eigenlijk globale vraagstukken, zijn helemaal geen nationale vraagstukken. Maar zijn wij bewust ervan? Of moeten wij daaraan gaan werken? Het laatste. Het valt me ook op dat ook ondernemers, maar ook bijvoorbeeld mijn studenten hier, mijn volwassen studenten, die zeg ik ook altijd, als je voor een onderneming begint, dan moet je aan export denken. Ik bedoel, de toekomst kan niet zijn dat de ene helft van het land hier de andere helft van het land loopt te adviseren. Maar ook bijvoorbeeld het programma wat jullie hebben, Antrovista, de Education Platform, dat zijn natuurlijk prachtige voorbeelden van combinatie van lokalisering en globalisering. Ja. En ik denk dus dat Curaçao dat op veel gebieden in kleine stapjes moet gaan ontwikkelen. Zoals we dat allemaal moeten ontwikkelen. Alleen voor een land als de VS, wat groot is die noodzaak veel minder dan voor Curaçao. Er is natuurlijk wel een heel interessant voordeel wat je hier hebt. Dat is hoeveel nationaliteiten zijn hier op Curaçao? Waarschijnlijk minstens 80. Die mensen hebben allemaal ankers in andere landen. Van China tot Peru, tot Dominicaanse Republiek, tot Canada. Nou, dat valt mij op. Alles loopt hier rond. Dus dat betekent eigenlijk dat je juist als samenleving, niet als overheid, maar als samenleving, allerlei ankers hebt in de wereld waar je in termen van kennis en trade iets mee zou moeten kunnen doen. Je had het net over die kleine stapjes om te ontwikkelen. Zou je een of andere van die kleine stapjes kunnen benoemen om het iets meer concreet te maken? Ja. Ik denk, dat is een goede vraag. Kijk, er zijn op Curaçao relatief veel mensen met een hoog opleidingsniveau. Nou, wat heeft COVID, dat zijn mensen die hebben ergens in de wereld gestudeerd, zoals op Curaçao, maar heel vaak in Amerika, in Nederland, in Spanje, whatever. En die zijn hier. COVID heeft ons natuurlijk geleerd dat wij een deel van het werk achter het scherm kunnen doen. Zoals hier. Dat betekent dus dat kwaliteiten van mensen, van professionals, mondiaal benut kunnen worden. En dat het soort programma's die jullie natuurlijk maken, dat die prachtig zijn. Maar hetzelfde geldt voor mijn universiteit hier, ICOC. Die gaat mensen die het eiland helaas verlaten doordat ze ergens anders gaan werken. Bonaire, Nederland, Spanje, whatever. Die mensen krijgen een certificaat mee en die kunnen vanaf daar online hun studie voortzetten. Ander voorbeeld, je hebt hier een schitterend ziekenhuis. Een deel van de health wordt nu natuurlijk e-health. Dat betekent dat je het ook op afstand kan doen. Het interessante van de digitale ontwikkeling is dat je zelf ineens in het midden van het internet plaats kan nemen. De andere kant is dat het natuurlijk voor de hele rest van de wereld ook geldt. Dus dat betekent dat je wel in de dingen die je doet, moet je wel goed en gefocust zijn. Ja. Ik denk dus dat we verder kunnen komen dan alleen steeds tegen elkaar te zeggen, we zijn een klein land. Ja. Maar we zijn, ik parkeer dit even, we zijn een klein land. Dat schrijf ik even op, klein land. Maar dan wil ik even gaan naar de vraag van een
volger, Maarten Dijkhoff, die zegt hier, dat Philip, de meeste vraagstukken kunnen niet alleen door de overheid worden opgelost. Geef eens wat zij wel en niet moeten doen. En zij is dan de overheid, maar taal. Overheid neem ik aan, ja. Ja. Wat zo fijn zou zijn, dat bijvoorbeeld kwaliteit van wetgeving verbetert, maar het aantal wetten vermindert. En dat is hartstikke moeilijk. Wauw, ja. Maar als wij bijvoorbeeld een prachtig voorbeeld, ik ben in Estland geweest, een klein land, en die hebben van hun kleinheid een voordeel gemaakt door die hele, als overheid gewoon één digitaal platform aan te bieden waar je alles op kan doen. Dan kan je je rijbewijs verlengen, dan kan je je geboren kind kan je aanmelden, je kan je paspoort aanmelden enzovoort. Je kan nu vanuit Curaçao vanmiddag nog in Letland een bedrijf beginnen. Echter, dat soort ICT-platforms kan je niet maken als je regelgeving te complex is. Nou, wat ik ook belangrijk vind, dus een overheid moet ook in een globale samenleving bescheiden zijn. Nou, dat is één ding wat belangrijk is. Het tweede wat belangrijk is, daar heb ik dus over wat de overheid niet moet doen. Maar de overheid heeft ook minimaal 2 hele belangrijke taken. Dat is een publieke onderwijsinfrastructuur en een, zeg maar, gezondheidszorginfrastructuur. En beide zijn ongeveer de belangrijkste investeringen die je in een samenleving kan doen. Bij onderwijs hebben we natuurlijk hier een mega uitdaging door alle, zeg maar, immigranten die binnenkomen. Er wordt hier nog steeds basisonderwijs in Nederlands gegeven, terwijl er zijn mensen die hebben achtergrond nog in Nederland, nog in papiaments. Dus dat is een enorme uitdaging, waarin, ja, wat mij betreft, ook vanuit het Koninkrijk in geïnvesteerd moet worden. Als we het hebben over gezondheid, dan weten we, nou, wat is het belangrijkste medicijn tegen COVID? Dat is preventie. Dat is vitaliteit. Nou, dus, en dat zijn dingen, op het moment dat de pandemie daar is het te laat. Dus we moeten daar lange termijn lessen uittrekken. Nou, en een derde punt zeg ik als econoom, het is heel belangrijk dat economische activiteiten die hier zijn, ook hier hun belasting betalen. En dat is iets wat heel moeilijk te regelen is. Maar dat is ook een deel van je maatschappelijke verantwoordelijkheid, dat je als je waarde creëert, dat je daar wat belasting... Nou, een van de manieren dat je dat kan doen, is via de BTW, de consumptiebelasting, want iedereen consumeert, ook criminelen. Vennootschapsbelasting, lastig, want dat gaat via holdingmaatschappijen. En dat komt dan wel ergens in een land terecht met een vriendelijke belastingklimaat. Dus we zijn wel toe aan een revisie van het belastingstelsel. Ja. Maar het moeilijke is, wat politici natuurlijk doen, en dat begrijp ik ook heel goed, die zoeken naar maatregelen die je in 4 jaar kan uitvoeren. En ik zou graag zien dat er een regering komt met niet een heel breed pakket maatregelen, maar die aan een paar fundamentele dingen werkt. Dat is dus het stelsel hoe de overheid aan haar inkomsten komt. Wat mij betreft het zorgstelsel en het onderwijsstelsel. En je moet echt voorkomen dat het te veel wordt. Milieu is natuurlijk ook buitengewoon belangrijk. Iets anders, maar dat geldt voor de hele samenleving. Wat we allemaal hebben geleerd tijdens COVID is hoe belangrijk risicospreiding is. Dus dat betekent dat je ook je economische ontwikkeling niet alleen moet focussen op toerisme. Toerisme is een quick win, maar creëert niet heel veel waarde in de samenleving vaak. Dus ja, je moet ook proberen, en dat is echt een lange termijn kwestie, om andere bedrijfstakken tot ontwikkeling te laten komen. En dat gebeurt natuurlijk al, maar het is belangrijk dat mensen die dat doen, dat die daar ook respect en erkenning voor krijgen. Ja. Ik heb hier een andere vraag van een volger. Good governance is wijze van besturen, maar in een land als Curaçao dat kent ons het 10 keer moeilijker om good governance te bewerkstelligen. Waarom? Omdat je altijd te maken heeft met familiekring, vrienden, kennissen en dergelijke. Is dat zo? Klopt dit? Het zou wel eens zo kunnen zijn. Alleen,
dat is niet alleen, ik denk dat het waar is. Hè? We noemen dat ook wel een arena-cultuur of een patronagecultuur. En dat heeft goede kanten. Hè? Het is namelijk ook, de arena van getrouwen is ook een vangnet. Maar het heeft ook minder goede kanten. Hè? Ik bedoel, het stimuleert geen excellentie en houdt mensen ook gevangen. Dus ik denk dat dit wel een punt is. Maar dit punt geldt eigenlijk voor iedere kleine gemeenschap. Overal ter wereld. Het geldt niet alleen hier. Dus ik denk dat het wel, ja, zoals je dat dan noemt, een uitdaging is. Maar ik denk dat als we mensen goed opleiden tot onafhankelijke, ondernemende geesten, dat we stapjes kunnen maken. En ook hierbij is appreciation belangrijk. En niet alles zoals het nu is fout wat dat betreft. Hè? Maar ja, ik kan me wel voorstellen dat de arena-cultuur inderdaad verstikkend is, maar ook dat mensen vaak niet beter weten. Ja. En dat good governance ook bescherming betreft. Wat mij bijvoorbeeld opvalt, nog één ding. Elke dag als ik hier de krant lees op Curaçao, dan valt me altijd op hoeveel aangiftes en strafprocessen er zijn. En dan denk ik, er is toch iets tussen een vrolijk moment en een veroordeling. En dat stuk wat ertussen is good governance. En ja, ik denk dat het goed is. En nou ja, we geven volgende week hier weer een opleiding, Frank Kunneman en ik, om hier aan te werken. Ook dit is gewoon samenlevingsontwikkeling en is dus gewoon een lange termijn kwestie. En is ook veel meer dan een set regels. Ik wil zo terugkomen op de opleiding van volgende week. Maar je had het net over een kleine land. En dan moeten we zeggen, kleine land binnen de hele wereld. Curaçao inderdaad klein. Hoe makkelijk of hoe moeilijk is het om een kleine land te besturen binnen de regels van de good governance? Als je het nu hebt voor Venezuela, China, Amerika, Nederland. Het lijkt alsof Curaçao een pingpongland is van de grote landen, met namelijk Nederland boven, en die stuurt een bepaalde richting. En er is een groepering op het eiland die zegt van oké, wij gaan met Nederland mee. Andere groepering die zegt van nee, dat willen we niet. Wij zijn autonoom land. En een andere die zegt van nee, we moeten helemaal weg van het koninkrijk. Hoe makkelijk of moeilijk is het om zo'n klein eiland te besturen binnen de hele wereld? Nou, dat geldt voor ondernemingen ook. Klein is altijd moeilijker dan groot. Dus in die zin verdient het respect. Dus ja, het is moeilijk. Maar ik maak het nog een beetje erger. Ook Nederland is een klein land. Waar we mee te maken hebben, zijn enorme, snelle veranderingen in de wereld. Waarbij de wereld waarin ik bijvoorbeeld ben opgegroeid, ik ben nu 58, helemaal niet meer bestaat. Ik heb als kind in Nederland van mijn ouders geleerd dat wat Amerika deed goed was. Dat waren onze bevrijders. Nou, daar zijn we vanaf de jaren 70 een beetje anders over gaan denken. We hebben ook geleerd dat democratie, dat alle landen op weg waren naar democratie. Het boek van Francis Fukuyama, Het einde der geschiedenis. Inmiddels leven we in wat men dan noemt een multipolaire wereld. Met andere woorden, er zijn heel veel partijen aan een touw aan het trekken. En sommige van die partijen zijn sterker dan ons. China is een land wat in de hele wereld dominant is. En Curaçao die loopt dus tegen allerlei dingen op als pingpongland. Maar dat geldt eigenlijk voor Nederland en de Europese Unie ook. Dus dat betekent misschien wel dat we eigenlijk niet, de echte globalisering is iets anders dan multinationaal denken. We moeten misschien helemaal niet meer denken in landen, maar in mogelijkheden. En dat is één, dat is dus een paradigmaverschuiving. Die komt ook niet van de politiek, maar van de samenleving. Ik geloof heel erg in bilaterale betrekkingen tussen bedrijven, burgers, culturele instellingen. Ik stel altijd over het algemeen, als mensen elkaar beter kennen, is de kans dat ze nog ruzie krijgen minder groot. Het tweede is, het koninkrijk is natuurlijk ook een uiterst wonderlijk ding. Nou, en dan proberen we die governance in dat koninkrijk te regelen met een rijkswet. En eigenlijk denk ik
vanuit mijn achtergrond van governance, het maakt mij helemaal niet zoveel uit hoe die wet precies geschreven is. Ook daarbij gaat het weer, hoe gaan we met elkaar om in het Koninkrijk? Zien we elkaar sterktes en houden we een beetje rekening met elkaar? Nou, dit klinkt misschien heel idealistisch, maar ik zie eigenlijk geen andere weg. Want je hebt met elkaar te maken, ja, of je moet van elkaar scheiden. Maar daar voortdurend over door blijven praten lijkt me ook niet productief. Ja, ja, dat is een goeie. Maar ik denk nog even, KV, dat het heel erg zou helpen als alle partijen, ongeacht wat je mening is, nou eens zouden erkennen dat het construct van 2010 ook gewoon geen ideaal construct is. Het is een construct. Niet meer en minder dan dat. Maar zijn wij aan toe om dat construct te gaan herbouwen? Moeten wij wat aan gaan doen? Zijn wij zo, en daar heb ik het over het hele Koninkrijk, zijn we zo volwassen om daarover te gaan praten? Want het lijkt alsof, nogmaals, groeperingen aan het vormen zijn binnen de nieuwe structuur. Deze groep die wil A, andere groep die wil B, dus een andere die wil C. En dan heb je daarboven nog een andere groep die stuurt. Dus zijn we zo ver? Kunnen wij erover praten? Nou ja, we doen het nu. En ja, nee, maar ik ben het met je eens. Het is een onontwarbare complexiteit. Hè? Je hebt twee soorten complexiteiten. Dat zijn die je kan ontwarren door vlijtig door te werken. En je hebt zogenaamde wicked problems die niet kausaal oplosbaar zijn. Nou, die koninkrijksstructuur is een wicked problem. En ik ben elke keer weer verbaasd hoe ingewikkeld het is. En hoe dingen die we met elkaar geregeld hebben bestuurlijk hele gekke consequenties hebben. Bijvoorbeeld tussen Bonaire en Curaçao. Dat betekent dus, volgens mij moeten we met respect voor het verleden niet achterom kijken. We moeten doorontwikkelen. Net als met een softwarepakket, dan zeg je ook, nou ja, er zitten bugs in, we gaan naar een 2.0 versie en een 3.0 versie. Dus wat mij betreft hoeft die hele staatkundige structuur niet op de schop. Maar als we ons nou het realiseren dat het niet ideaal is wat we hebben, maar dat het hopelijk wel een basis is voor respectvolle samenwerking, waarbij groepen elkaars kracht gaan zien en wat respect hebben voor elkaar. Want wat jij zegt is natuurlijk heel interessant. Het Caribisch gebied is helemaal niet homogeen. Curaçao is ook niet helemaal homogeen. Maar Nederland is ook helemaal niet homogeen. Dus laten we niet als landen tegenover elkaar gaan staan. Maar dit vraagt natuurlijk heel veel van bestuurders. Die moeten dus eigenlijk over hun nationale schaduw heen stappen. Nationale schaduw, wat een woord is dat. Het is echt mooi om te horen. Geschiedenis, we hebben dat in Europa ook gehad. Ze zijn nu geloof ik even dood. Maar dat je op een moment mensen als Jacques Delors had die over de grenzen van hun land heen keken. In Amerika gaat. En dat hoop je in het Koninkrijk ook. Ja, maar het lijkt alsof als we het hebben over ons schaduw heen kijken in het Koninkrijk, dat alleen de eilanden dat moeten doen. Alleen de eilanden moeten veranderen, alleen de eilanden moeten ontwikkelen. Is er de grootste partner in het Koninkrijk, waar blijft zijn eigen spiegel? Ja, even zelf spiegelreflectie. Waar blijft dat van de grote partner? Dat zie ik echt bijna nooit. Nee, ik denk dat je daar een kernpunt raakt. En dat het Nederlands Calvinisme, de schuldcultuur, hè, die gaat ook gepaard met enige zendingsdrang. En dat is niet altijd handig in het diplomatieke verkeer. Daar hebben we ook voorbeelden van gezien. Ja, ik juich dat toe. En dat betekent dus dat ook alle bewegingen van mensen over de oceaan heen, dat zijn jullie, maar bijvoorbeeld ook een club als One Happy Kingdom bijvoorbeeld. Hè? Ja, dat vind ik fantastisch, want die reflectie in Nederland moet er wel zijn. Als wij het grootste land zijn, dan zullen we dus eigenlijk ook het meest moeten bewegen. Wauw. Ja, maar dit vraagt dus ook wat in Nederland. Ja. Maar het begint met te constateren dat je wel iets hebt, maar dat het niet ideaal is. Want als je zou willen dat het ideaal is, dan raak je teleurgesteld. En dat moeten we helemaal niet doen. Ja. En dan wil ik het laatste stukje, dus even over mijn vragen dan, en voordat we naar het evenement volgende week overgaan. Als ik hoor over governance, en we zijn natuurlijk Nederland en Curaçao in campagne,
En als ik met de Nederlandse politici spreek, dan als een buitenlander, dan krijg ik altijd een of andere thema over mijn afkomst of over de culturele maatschappelijkheid, bla bla bla, al die mooie woorden. Als ik met de politici van Curaçao spreek, zijn er 2 thema's die iedereen erover heeft. Dat gaat om onderwijs en economie. Zijn er 2 thema's, het lijkt dat de enige thema's zijn voor de hele campagnes. Governance, gaat het alleen over bepaalde thema's of letterlijk binnen de overheid, of moeten wij breder gaan kijken? Wat zouden belangrijke thema's zijn voor een good governance? Good governance gaat over kwaliteit van bestuur. Kwaliteit van bestuur heb je overal. Of het nou bedrijven zijn, overheid, mama en papa companies, foundations. Dus het vraagstuk van die ontwikkeling is overal. Dat vraagstuk begint uiteindelijk bij onderwijs. En ook bij kansen voor veel jonge mensen. Dus ik vind die fixatie op onderwijs belangrijk. En dan zeg ik erbij, hoewel ik zelf natuurlijk aan de universiteit werk, begin niet met het hoger onderwijs, begin met de kansen van kinderen die geboren worden. Dat is de basis. Van politici hoop ik dat ongeacht wat ze roepen, dat ze niet alles gaan uitvoeren wat ze in verkiezingstijd roepen. Want dan krijgen we een druk in de samenleving. Er is een verschil wat dat betreft tussen politiek. Dat is de kunst om zichtbaar met elkaar van mening te verschillen. En bestuur. En bestuur is de kunst van het verbinden. En ja, ik begrijp, kijk, het is heel interessant wat je zegt, dat in Nederland hebben we een interculturele, raciale discussie die al 20 jaar duurt of zo, hè? Sinds Jan Maat, ik ben inmiddels de tel kwijt. En ik vind het altijd zo heerlijk hier op Curaçao. Dat geldt überhaupt voor eilanden in de wereld. Het is net of ongeveer iedereen een breukvlak in zijn bestaan heeft dat hier terechtgekomen is, recentelijk of zijn voorouders. En de samenleving is hier zo divers dat niemand erover zeurt. En dat is een groot goed wat ik Nederland ook toewens. Ja. Kijk, het is hier zo divers dat het helemaal niet de vraag is, althans wat mij betreft denk ik, wie zich aan wie aanpast. Diversiteit is geen uitkomst, diversiteit is uitgangspunt. En in Nederland zijn we nog lang niet zo ver. Nou, ik hoop dat we echt een keertje binnen het hele Koninkrijk zo ver zijn, want ik zeg het vaak, wij hebben bijvoorbeeld een kader van het eiland, we hebben 4 miljard schulden, maar dan discussiëren wij over medische cannabis. We hebben 4 miljard schulden, discussiëren wij over het accepteren van homohuwelijk. Ja. En ik vraag me af, wat zijn we mee bezig? Wat zijn we mee bezig? En ja, ik snap het soms niet. En ik ben, denk ik, 23 uur per dag bezig met politiek. Maar ik snap dat echt niet. Misschien wil ik het ook niet snappen. Nou ja, misschien, ik weet dat natuurlijk ook niet. Maar kijk, het besturen van zo'n klein land is hartstikke moeilijk. Ik vind het hier ook echt heel complex en kwetsbaar. Maar misschien moet je juist ook dingen nog meer lostrekken van de politiek. Vaak als vraagstukken concreter worden, dan zijn het helemaal geen politieke vraagstukken meer. Er moeten dingen veel meer bestuurlijk en ondernemerswise worden opgelost. Ja. Nou, laten we even, want onze minuten die tikken. De klok tikt door. En jij hebt zometeen een college. Ja. Volgende week, wat gaat er gebeuren op Avila Beach, Philip? Nou, op Avila schijnt elke dag de zon. Maar wat er ook gaat gebeuren is dat 5 dagen lang, dat ik samen met mijn collega hoogleraar Frank Kunneman, geven wij een course en die heet Governance, Leadership en Context. Dat is dus elke dag vanaf 3:30, 4 uur 's middags tot 8:30 's avonds. Daar kan eigenlijk iedereen zich voor inschrijven die interesse heeft in datgene waar we nu over spreken dit uur. En dat gaat dus om
bredere bestuurlijke vraagstukken. Daarom noemen we het ook governance, leadership en context. Het gaat niet alleen om regels. Het gaat ook om hoe maak je zelf stappen. Hoe ga je om met die context van complexiteit? Wat kunnen we leren van theorie? En wat kunnen we leren van elkaar? En dat doen we dus in 5 halve dagen. Doen we dat. Dat hebben we na de zomer hebben we dat hier ook gedaan. En dat doen we met veel plezier. Oké. En hoe kan men registreren? Hoe kan men daarbij of daar zijn? Men kan het beste dan gaan, voor wie dat interessant vindt, om naar te kijken naar de site www en dan .wagner, wagner.nl. Nou, dan ergens op die site kom je dus tegen governance, leadership en context bij de opleiding. www.wagner.nl. Ja, deze is het. Oké. En daar kan men registreren voor de... Daar kan men registreren en men kan natuurlijk ook gewoon een mailtje sturen of bellen. Als men op de landingspagina komt, dan ziet men het wel. Zijn er een of andere eisen? Heb je bepaalde voorbereidingen qua scholing of wat dan ook, of kennissen nodig om... Nou, wat wij nou juist graag willen, is juist niet die selectie aan te brengen. Hè? Want op het moment dat je dit zegt, dat dit belangrijk is voor iedereen. Hè? Dus ik vind interesse eigenlijk heel belangrijk. En ook de wil om bestuurlijke verantwoordelijkheid te nemen. Dat kan in iedere rol. Hè? En laat men dan maar kijken. Mensen kunnen in heel verschillende rollen van elkaar leren. We zijn natuurlijk in campagne nu op Curaçao. Gaat dit een beetje richting de politici? Denk je van oké, dit zou goed zijn voor de politici om de week te volgen bij jullie, om meer kennis te hebben? Dat zou heel goed zijn. Maar wij bedrijven geen politiek. Het is goed voor politici die over die politieke schaduw heen kunnen stappen en aan besturen toekomen. Wie dat wil, is welkom. Maar dat geldt ook voor ondernemers, advocaten, docenten. Iedereen die een bijdrage wil leveren. Oké. Ik moet zeggen dat ik eigenlijk totaal niet meer eens ben met het volgende week, omdat het niet online is. Ik zou het liever online hebben gehad. Ja, maar dat kunnen we ook weer een keer doen. Dat hebben we al een keer gedaan, maar dat is zeker mooi, ja. Dus daar wil ik ook over spreken. Ja, hopelijk is het een keertje online, zodat wij het hier ook kunnen volgen. Of hier ergens in Nederland, zodat wij het kunnen volgen. In Nederland is het ook gewoon in de zaal. Kunnen we ook zien op de site. Maar daar is ook een aanbod in Nederland. Maar we kunnen ook online het weer een keer doen natuurlijk. Zeker. Ja, mooi. En jij en meneer Kunneman zullen aanwezig zijn, ja? Jazeker. Ja, we doen het allemaal samen. Ja. Zijn er bepaalde thema's die jij erover gaat hebben en hij bepaalde thema's? Jazeker. Frank, we doen heel veel samen. Maar Frank heeft het ook over zaken die echt in bijvoorbeeld het onderneming spelen als aansprakelijkheid. Wat mogen precies commissarissen? Wat staat er in statuten? Hè? Wat is de verhouding tussen overheids- en MV's en politiek? Dat zijn bijvoorbeeld onderwerpen die Frank aan de orde stelt. Ik heb het bijvoorbeeld over de globalisering. Hè? Wat gebeurt er nou om ons heen? Maar ook wat gebeurt er met het financiële stelsel? Hè? Wat is de rol van de bitcoin? Hoe functioneren straks toezichthouders naar bijvoorbeeld onze pensioenen? Nou, zo hebben we verschillen, maar wat wij ook altijd zeer de moeite waard vinden, dat je met de deelnemers een doorlopend gesprek voert. Dus mensen brengen hun onderwerpen in. En het is dus ook voor ons weer een spannende verrassing wat er volgende week precies gaat gebeuren. Nou, zeker weten. Als ik het woord bitcoin hoor, dan gaat mijn oren opstaan. Hoe belangrijk is bitcoin voor de toekomstige economie? Het is enorm belangrijk. Het betekent namelijk dat en dan gaat het niet alleen om bitcoin, ook om andere cryptocurrencies. Het betekent namelijk dat er voor het eerst in honderden jaren ineens een serieus alternatief is voor geld. Maar het gevolg daarvan is dat
degenen die nu machtig zijn in het monetaire stelsel, bijvoorbeeld centrale banken en toezichthouders, hun instrumentarium kwijtraken. Want er zijn alternatieven. Dus dit gaat heel veel betekenen in de samenleving. En of het ten goede of ten kwade is, dat zullen we zien. Maar juist daarom moeten we met elkaar vooruit gaan kijken. Mooi om te horen. Het is tijd. Jij moet zo... je hebt goed getimed. Ik moet zo... Ja, het is tijd. Hey, hartstikke bedankt, Philip. Hopelijk hebben wij nog een keertje een gesprek. Want ik denk dat we nog veel kunnen praten. Zeker over dat hele andere mindset of andere manier van kijken naar de governance. Ik heb in dit kort moment en ook tijdens de voorbereiding heel veel geleerd. Dus we zien elkaar zeker nog een keertje. Heel graag en veel succes met het programma. Tot ziens. Oké, dankjewel. Fijne dag. Hoi. Vandaag zit daar professor Dr. Anders Philip Wagner com nossa conversar com ele. Aí na Corsou, na leste na ICUC, o mesmo mira, está aqui de nível conosco que sigue vai com ele para borranha também. Anto, sim, mas a mim assim é uma show mesmo que eu botar me legal missa. Se o programa aqui tá botando no cubo busca com bagus dele para botar em hobby que o programa na aqui botar na outro dia para nós tinang seguros que tem de botar opinião liba que outro. Anto, me que pedivo, me que recordava de coração para botar de nos GoFundMe, se você na Holanda, mas poner nos comentários na hora aqui, operar com nos GoFundMe, para você foi de saque nós trazer plataforma. Anto também me que pedivo se botar na Corsou, porque tá sem donação na nós. Manda nosso inbox, anto inanang nosso donavo em número de conta na Corsou, de forma que o coração donação na plataforma entrevista. So dan, den campanha agora aqui, nós vende algum ouro com o partido não político, então nós publicele, mas normal, nós temos de MFK, nós vende que nós temos de comum, nós temos de PEN, nós temos de mas como isso vai para o homem da lubidana, se isso me diz que vi. Pero com tal, diferente partido trabalho para Corsou, por exemplo, pero a campanha passa, dat nós seguimos daí, riba e donação e outros planos não conosco, que mendi, abo nós pediu para cooperar conosco, nós conseguir donar tipo de programa na nível aqui, para sombra, é de sumo importância. Amanhã, que eu sei, lo mesmo tem programa de Partido Comum, provavelmente, se não tem caso mais amanhã, nós estamos pendentes para amigo neto de conversar pouco, mas se dia amigo neto não conversar, tem aire. Que me indica que é pendente, nós evitamos botar junto conosco, amanhã, que nós vamos conversar, dialogar pouco de tema de atualidade, por exemplo, como acabei de escutar hoje aqui, me te vou escutar o programa que eu me trouxe meu passou, é programa sumamente interessante, gente me imaginar que a Augusta imensamente o programa aqui, Milan botambe, danke por reação, Heinrich, danke por reação, Sherman Connect com Conceição, danke por reação, Misa com Luti, quando Berg também lo escuta o programa aqui, e gostei de escutar Risa botambe, por ele que também sigue tudo nos programas não é me imaginar que botambe a seguir o programa que Sandro Sánchez contame do man contente de mim que botambe estava junto conosco so nan amanhã que nós vamos começar que o último desarrollo nan después 10 horas no Spectrum eu prometo esse nan 8 horas de Holanda que tá 3 horas de Corsou nós também tem cabalheiro que vai começar a plataforma que é para mim invitado. Nós também temos amanhã a trove den 21/7, esta den 21 minutos e me se contestar 7 perguntas. Steven Walrout, bem, 7 perguntas some, me nota vai punter over de spaghetti. São começar a preparar você mesmo se está bom claro. Me nota punter over de spaghetti. Nós temos 7 perguntas para Steven, então se abre tem pergunta que você quer, cada bom inbox nós, então assim nós por lança boa pergunta também amanhã que eu quero durante o programa aqui. Depois de sei, amigo Neti, depois Spectrum, e mais lá me vou acumular, se não te mim, setor, não, me não pode dizer, ora, você não me dá, flyer subir, para o partido PEN, lo vai ter programa amanhã que eu quero, aqui na seca nós, ele vai ter cross-posting, caminha conosco, vai fazer, junto com o partido PEN, que membro também, partido PEN, o programa de Tursimang, entrante amanhã, aqui na plataforma entrevista com que me envia a mídia nossa sigue cresce, nossa sigue ampla, nossa sigue duna abo mais e mais informação. O programa ele tá pouco lá, passou de hora de Corsou, tempan de Corsou, noite tempan de Corsou,
anto ora na lat aqui na Holanda. Que mendi, queda pendiente, amanhã tem coisa caliente a trove, anto sem mais, nós conseguimos aqui pabo. Bisandro, eu tenho que dar-me calling, quando sou aqui dia, eu também daqui banda na aqui conosco, so, tenho que ir para um trabalho também. Minha bocuja, lista bem de gente coisa interessante para papel de ver. Na começar a apontar, por exemplo, assunto de não, lá que conai. Ora nós sonhava de programa nós lo atender que coisa aqui seguro. E já não me também sign off. A ver nós chega até aqui na nossa programação. Amanhã eu discuto dia largo trobe, ora que você santa dormir, sossegar culpa, a mim tá de bapia 5 horas de madrugada para seguir cumprir com elaborar também. Tchau, tchau.